ja, soms was hij ook in uniform, soms niet, dat lag eraan. Maar het was in mijn ogen toen een hele stoere man. En die stoere man was Peter de Winde. Hij zat in het verzet in Zeeuws-Vlaanderen. En hij deed op 28 september 1944 iets wat enorm hielp bij de bevrijding van West-Zeeuws-Vlaanderen. Ja, in die nacht is hij van de Hoofdplaat voorbij de Braakman gezwommen richting Terneuzen. En net voor Terneuzen is hij aan land gegaan. Maar dat was een zwemtocht van 7, 8 uur. En het was natuurlijk niet zo warm meer. Eind september is het niet meer zo heel warm. Het water ook niet. En dan in het donker. Je moet toch maar weten waar je heen moet zwemmen. Je raakt stroming. Je raakt toch makkelijk, denk ik, van je pad af. Maar dat heeft hij toch volbracht. En dat was wel een hele belangrijke zwemtocht. Want volgens mij is daardoor ook later Zeeuws-Vlaanderen bevrijd. Want dat was nog bezet. En in Oost-Zeeuws-Vlaanderen waren ze al bevrijd. Dus hij heeft hele belangrijke informatie daarheen gebracht. En hij wist een heleboel. En dat is hij dus gaan vertellen bij de geallieerden. Hij zat in het verzet, hij zat in de knokploeg en hij had daar ook wel een belangrijke rol. En ja, daar werd eigenlijk nooit over gesproken, maar hij was wel een heel belangrijk man in het verzet. Ja, ja, mijn moeder was ook actief, mede doordat natuurlijk haar broer Peter de Winde, Piet de Winde, daar al mee bezig was. Hij was ouder, hij was 3 of 4 jaar ouder, dus hij was daarmee bezig en zij rolde daar eigenlijk tussen. Doordat, een beetje om hem te helpen. Af en toe moest ze dan zijn boodschap doen voor hem, of iets wegbrengen of halen. En ze was natuurlijk nog een heel onschuldig meisje. Dat werd niet zo gauw, dat werd niet zo gauw opgepakt. Er werd nooit over gesproken, hè? Dat werd allemaal doodgezwegen. Maar dan kwam ik dus wel eens wat tegen in de krant. En kijk, want dit zijn dan ook stukken uit 1989. Toen is er ook aandacht aan besteed. Met foto's van hem en zijn zwemtocht over de Schelde voor de vrijheid. En hier de bevrijding van een plat gebombardeerde puinhoop. Ja, ik vond dat toch wel heel bijzonder dat het dan een oom was van mij die dan in de krant stond. Waar eigenlijk nooit wat van gezegd werd of zo.